Want hier zijn wij inderdaad al terug met Lavinia Milosevic, die samen met vijf andere turnsters nog de tweede helft van deze derde rotatie zal aanvangen. Lavinia Milosevic, die al eerder schitterend presteerde op dit toestel. En die in de grote stijl en de traditie van de Roemeense turnsters normaliter hier een wereldklas performance zou moeten neerzetten. Finaliste op de Olympische Spelen aan dit toestel, maar jammer genoeg kwam ze toen ten val. Maar ze is wel degelijk Olympisch kampioene bij de grondoefening. Samen met Lilou kreeg ze toen een 10. Hier zou Lavinia Milosevic haar minder goede klassering, vijfde, moeten kunnen verbeteren. En nu de afsprong. Ja, een wat makkelijker, maar goed.